Brei is de basis voor allerlei gerechten. Je moet hem wel eerst even schoonmaken. Snijd de groene bladeren van de prei af. Verwijder de onderkant een paar centimeter boven de wortels. Haal ook het buitenste vel van de prei. Hieronder zit namelijk vaak wat zand. Gooi de afgesneden delen weg of bewaar het groen voor zelfgemaakte groentebouillon. Snijd de prei in de lengte door midden. Je kunt hem ook heel laten, maar dat maakt wel wat lastiger schoon. Was de helften onder koud stromend water. Gebruik je handen om ook het zand uit het midden weg te spoelen. Snijd de prei in halve ringen. De preiringen zijn heerlijk als je ze stooft in wat boter. Of maak eens een quiche met prei en spekjes.